Ja, goeien en welkom bij het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. Uw gast is journalist Loeker Haaien de Jong van de SGP in Friesland. Het is de oudste politieke partij van Nederland. Maar ze dienen al 50 jaar net meer mee om de provinciale verkiezingen in Friesland. De SGP. Wat willen list Loeker Haaien de Jong en zijn man? En waar binnen de vrouwen op de lijst van de SGP? Ja, al je vragen die we voorlezen zullen. Onhaai de Jong, listloeker van de SGP, welkom in het Politbureau de Jong. De staatkundig gereformeerde partij. Jullie hebben jarenlang actief geweest bij de ChristenUnie. Hè? In de gemeente Lemsterland, later nog in de Friese Marn. En pas een jaar geleden ben je oerstap naar de SGP. En nou listloeker. Hoe kan dat in je zeggen? Nou, het is net een jaar geleden dat ik oerstap ben naar de SGP. Ik heb mijn lidmaatschap opzijn voor de ChristenUnie. En ik ben een skofke partijleer geweest, totdat ik een telefoontje kreeg van de SGP. Of ik in overweging nemen voor om listelijker te worden met de statenverkiezingen. Het is toch een hele hoge partij? Het is een orenpartij, inderdaad. Maar leidt er net zo vier ouw. Wij in het verleden ik wil een neerwerking hebben met de ChristenUnie. Maar helaas is dat door de steeds beëindigen. Maar waarom moet je net meer bij de ChristenUnie blijven? Dat ik net meer bij de ChristenUnie blijven. Nou, landelijk kon ik me soms toch net meer vinden in de partijlijn van de ChristenUnie. Ja, dat binnen best wel een paar thema's. Wat ik even zie, een Marrakesh-verdrag, het gebeuren, het klimaat, toch wel wat uitdravend, ben ik van mening. Andere kant is natuurlijk, er is een regeerakkoord sletten. En dat de ChristenUnie akkoord gaat is, maar dat wietkweek-experiment, dat heeft me eigenlijk wel behoorlijk zeer dienen. Ik heb in nabije omjouwing heb ik gezien wat het teweeg brengt. En ik kreeg van Jonge Rijn, uit de omkrieten, kreeg ik wel eens de vraag van jouw partij is er ik voor. En jou wint net? En ik wie het beslist net. Nee. Maar jou hebben RPF verliezen. Daarna de ChristenUnie, daar is de RPF in opgegaan. Hoe dreig is het dan om te zeggen van ik ga voort van die partij en ik begin bij de SGP op? Nee, dat is toch in sommige zaken een volle oren partij. Ik heb daar behoorlijk mee wrakselen. Maar ik heb altijd sympathiseerd met de SGP. Maar je bent er nooit lid van? Nee. Maar op wat voor vlak dan? Nou, laat ik het zo zeggen, het weer toch wel een partij die wat conservatiever weer. En dat ben ik. Dat past bij jou? Ja. Dan kom je dus bij de SGP. En voort als listloeker. En Rick Listloeker. Is dat de jarmoeder van die partij dat ze dan voort bij een nieuw lid uitkomen? Dat door ik net te zeggen. Ik weet zelfs net mij hokkermeesken het SGP-bestuur aan tafel zitten heeft. Ik weet alleen nog maar dat ik op een gegeven moment een telefoontje gekregen heb. En worst het in overweging nemen. Ja, het gek is dat in januari is eigenlijk nog helemaal net zeker wie dat de SGP überhaupt maaid was zo onder de provinciale verkiezingen. Jo komst het te verzwaren dat de partij maaid toch? Dat zou best eens wijzen kennen. Ja, dus het is jou een geschenk eigenlijk voor de SGP. Ja, misschien wel. En ik viel me direct vereerd terug. Maar rustig weer. Ja? Ja. Maar wat ken jou? Wat ken de SGP? Tajekje onder Friese politiek wat een ChristenUnie bijvoorbeeld net kent. Of een CDA. Allemaal de christelijke partij. Laat ik het zo zeggen, wat wij Tadwaan kennen. Wij zijn punt 1 willen wij vestigen. Wij zijn een partij met christelijke beginselen. ChristenUnie ik. Ja, ChristenUnie ik. CDA. Maar wat wij er een tajekje kennen. Nou, er komt heel wat op onze provincie ouw. Als ik even zeg, de klimaatregelen moeten nog terugrekenen worden. Dat we het, toch ik 15 maart bekendmaken aan het Tweede Kamer. We hebben te maken met een nieuwe omjouwingswet. Alles, de hele energie. Wat wij daarin budgetten kennen, dat wij toch wel bij de realisten jaren. Het CDA en ChristenUnie net, want die zorgen het CDA, ja, inderdaad. In ja, maar als ik hier wat het CDA zijn het, wij willen net dromen en drammen, maar wij willen op een gegeven moment realistisch instellen. En als het nodig is dat we het zien hier extra voor uitloeken. Kijk wat jou ik vind is succes. Dat is wat wij dus ik vinden. Ja. Wat maar moet je nou met de SGP dan? Dan ik met het CDA. Nee, dat het CDA de ChristenUnie is tot op zeker hichte toch een bredere partij worden. Ze hebben gaan beginselen hebben ze verloren. Verkwanselen? Ja? Nou, nee, dat vind ik zwier. Net omdat je met de thuis viel. Nee, ik ben conservatiever.
En daarbij Jerk volgens mij toch jeder thuis bij de SGP. Ja, maar wat is er krijgt voortgang? Hij kijkt wel even wat neemt in het begin, maar waarom is dat zo dat die ChristenUnie verloren is? Wat niet bij de ChristenUnie? Nou, ik merk dat de ChristenUnie progressiever wordt. Op welke vlak? Nou, dat kennen wij zo op... het kinderpardon, dat is een voorbeeld, hè? Daar ben je het net mee eens. Laat ik het zo zeggen, daar ben ik het net mee eens. Staat de ChristenUnie dat nu leidt? Nee. Ik ben van mening dat je rugdwam met aan onze rechtsteert. En dat je op een gegeven moment, als de rechter uitspraak dient het, dat je je daar bij ouja. Maar wij net barmhartig wezen, maar ja, van de Bijbel. Ja, wij willen inderdaad barmhartig wezen. Ja. Maar ik rechtvaardig. En wat zou er nou gebeuren? Er binnen huishoudingen die te goeder trouw vertrokken binnen, een dag voor de tijd en wat doen we daarmee? Wat doen we daarmee? Ja. En wat is het En het houdt nooit op. Dit blijft terug in. Dus daar houdt de barmhartigheid wel op dus? Laat ik het zo zeggen, ik zag het hele probleem, dat zag ik als een treintje wat door de rails riet. En er leidt een spoor van rechtvaardigheid en een spoor van barmhartigheid. En als een van de beide te 4 oud wiekt, dan ontspoort de zaak. Dat is het probleem. En als ik dan zag hoe de Tweede Kamerfractie van de SGP reageert en de ChristenUnie, dan ben ik van mening dat de SGP evenwichtiger reageert. Ruchter in de lering. Ja. We hebben wel een skiering der machten. Laten we omgaan naar een kansen in de Provinciale Staten. Je kent zeggen van de komt een christelijke partij bij. Dat is mooi voor mensen die het leeuwen en die het op een christelijke partij stemmen willen. Tegelijkertijd kan je stem van elkaar snoepen. Hè? Die hebben bij de Tweede Kamerverkiezingen van 2017 een liedje voor jou 1000 stemmen. Ja. Daarmee kom je ook net in de Provinciale Staten. Nee. Dan maakt er nog 2000 bij. Oké, maar dat Slag het dat? Als elke SGP'er nou zijn best doet en die wint er één stem bij, dan zitten wij in de steek. Dan heb je 800 stemmen, maar zo makkelijk is dat niet. Nou, dat weet ik niet. Nee, maar laten we zeggen, waar heb je die stemmen waar? Want ik neem aan dat je toch in dezelfde visie als dat de ChristenUnie en het CDA-visie. Ja. Dus je toch een koor skeer. Je fret een koor leeg, bij wijze van spreken. Het zou het beste zijn wijzen dat zowel de ChristenUnie als de SGP net in de steden komen. Nou, die zit minder, de ChristenUnie. Die hebben ook draaien. Inderdaad, maar het is net de SGP wist die het oudjekken heeft bij de ChristenUnie. Nee, toen ben je een keer werkingsverband, dat hij de zoon eigenlijk net meer oren christelijke partijen. Dan denk ik in dit geval met name aan de ChristenUnie. Die kent toch net verwacht je dat ze op een gegeven moment net verder willen met de SGP, dat de SGP op zijn handen zitten hier. Er binnen heel wat SGP'ers in onze provincie die op een gegeven moment blied binnen dat ze nou onderdak hebben. Dat viel ons bij die horenpartijen net. Maar ik bijvoorbeeld bij de eerste verkiezingen in Smelgeland speelt hetzelfde een beetje. Hè? Dat de SGP stemmen pakte van de ChristenUnie. Ja. Dat kan nou weg gebeuren. Maar goed, dat is even op 20 maart. En een punt. Je hebt een lijst van 22 mensen. Alle man. Ja. Is dat wel anno 2000 jongetje, zelfs voor de SGP? Ik kan me net herinneren dat er vrouwen wegeren binnen voor de lijst. En wat ik ervan weet, is dat er geen vrouwen wist binnen die het aan het noontje hebben. Ja, bij de ChristenUnie ben je het wel wend geweest, hè? Anja Hagen bijvoorbeeld. Hier dat net een goede zaak is dat de SGP ik vrouwen op de list zetten. Ik stond daar eens aardig boeten. Ik kon krijgen mijn hoekjes in. Maar vind je het jammer dat je op een lijst maar alleen maar Mali? Dat is toch geen realistische afspiegeling van de maatschappij? Ik heb er geen moeite mee. Als ik zo naar uw werkmuziek, dan ben ik wel degelijk vrouwen bij. Maar zie je het niet in op je lijst? Nee. Vind je het een schande? Nou, ik heb er geen probleem mee. Waarom het? Nou, waarom wel? Omdat het geen realistische afspiegeling van de meenschap is? Nou, dat wil ik net zeggen. De helft van de mensen is vrouw. Wij hebben een partij die in mijn beleving de door net dichtsmieten heeft voor de vrouwen. Nee, maar ze binnen net. Nee. Dat is hun eigen schuld. Ja. Ik ben niet bestuur. Ik ben niet bestuur. Nee. Als hij ons in zijn mooi kennen wat jou onbelaat. Dat lid ik aan het bestuur. Ja. 2003 dus hij was eerst nog maar die geerwerking verband met de ChristenUnie mooi die in. 2007 net meer, dus het is nog 12 jaar later. Als je me nou net inkomen, ga je dan wel terug? Als SGP voor een man?
Laat ik het zo zeggen. Ik ben van mening dat ik ben lid worden van de SGP. Als er een bestuursfunctie is, dan ben ik bereid om de komende 4 jaar mee in te zetten voor de SGP. En dan denk ik dat wij de komende 4 jaar campagne vieren moeten. En als je maar 4 jaar weet wat er gebeurt niet. Zullen we zien hoe het 20 maart gaat. Laten we eens even zien nou naar hoe het uw cartoonist Gerco van Beek naar de gast en het onderwerp Sjoen het. Ja, snel is geen passagiers. Hi de Jong, want ik mag dat minder bussen rijden op de snijn. De dag des heren vanzelfs en dat past bij de SGP. Tegen dank de Jong voor je komst naar het politbureau. En we hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Graag dien. Ontzag hier het politbureau. Bedankt voor het zien en graag ontnij, Wieke.